in Marta's atelier. Vandaag heb ik het over potloden. Er bestaan heden ten dagen heel wat verschillende soorten potloden die we tot onze beschikking hebben. Hier heb ik er een paar en dat zijn de gewone potloden. Dan heb ik nog de Mars Lumograph Black van Staedtler. Ik heb hier ook nog de Pitt Graphite Matte van Faber-Castell. En ik heb ook een paar Graphitint van Derwent. We zullen die één voor één bespreken. Het gewone potlood, zoals we die allemaal kennen, heeft een range van 9B tot 9H. De 9B tot B zijn de zachtere potloden en de H tot 9H zijn de hardere potloden. Ik heb er hier 2 van elks. Dit is hier een 8B, dit is een 2B. In het midden krijg je de HB, of het kan ook wel gemerkt worden met F. En dan heb je de H-serie, dat is de 3H en de 2H. Wat is nu het verschil? Het verschil zit hem in het verkrijgen van een zwarte toon. Als ik bijvoorbeeld hier die 8B neem en ik begin daarmee te arceren, dan zie je dat het echt heel zwart wordt. Als ik dan de 2B daarnaast gebruik, dan zie ik dat de 2B ook nog voldoende grafiet afgeeft, maar niet meer zoveel als de 8B. Dus hoe groter het cijfer voor de B, hoe zachter het potlood en hoe zwarter je ermee kan werken. Dan heb je dus de HB die tussenin zit en dan heb je de serie H of hash, hoe dat je het ook wilt noemen. En je gaat zien, ik zal dat hier naast zetten en kijk, hier kan ik absoluut geen donkere toon mee verkrijgen. En dat is pas een 3H. Dus de 9H is nog heel wat harder dan dit potlood hier. Nu, deze potloden denk ik niet dat die gebruikt worden door gewone tekenaars, maar wel door technisch tekenaars of architecten. In ieder geval, ik gebruik de serie van 3H of van H tot 9H absoluut niet, maar natuurlijk wel de B-serie. Naast de gewone potloden heb je ook de potloden van Staedtler en die noemen de Mars Lumograph Black. Wat zeggen ze daarover? Dat het dus een topkwaliteit kunstenaarspotlood is, een speciale stiftformule met een hoge concentratie carbon. En hierdoor is het mat en heeft het gitzwarte resultaten. Wat is nu het voordeel hiervan? Als je dus met een gewoon potlood werkt en je wil echt heel zwart gaan, dus een heel donkere toon verkrijgen, dan moet je daar echt heel veel potlood aanbrengen en er telkens overheen gaan.
Zoals je waarschijnlijk hebt gemerkt, is als je dat doet, dat dit gedeelte begint te blinken. En dan heb je natuurlijk matte gedeelten in je tekening en blinkende gedeelten in je tekening. Als je bijvoorbeeld een portret aan het tekenen bent en iemand heeft heel donkere ogen en je bent hier telkens aan het wrijven om echt dat zwarte zwart te verkrijgen, dan ga je zien dat dat echt heel lelijk begint te worden, omdat dat echt gaat gaan blinken. En natuurlijk heb je dan de Mars Lumograph die het niet doet. Mars Lumograph gaat heel zwart en blijft mat. Nu, wat je kan doen is, je zet op met een gewoon potlood. En voel je oké, met een normale druk op het potlood kan ik niet meer verder. Dan kan je de Staedtler gebruiken en met de Staedtler er gewoon overheen gaan. En op die manier een zwartere of een donkere toon verkrijgen. Je kan natuurlijk gewoon ook met deze potlood beginnen. Dus dit is hier een 8B. Ik heb niet de volledige serie. Maar je zal zien dat je met dit potlood echt nog veel zwarter kan gaan dan met dit. Dit is echt gitzwart. Ik heb nu een range van 2B tot 8B, maar ik denk dat je wel een grotere range kan krijgen. Dus dit is de Staedtler Lumograph Black en gaat ook niet blinken als je echt heel veel lagen over elkaar heen geeft. Gisteren was ik in een winkel en ik zag hier die Pitt Graphite mat. En wat mij verwonderde is dat zij dus een range hebben tot 14B. Ik heb dat dus nog nooit gezien. Dus wat hebben ze als potlood? HB, 2B, 4B, 8B, 10B, 12B en 14B. Ik ben nu heel nieuwsgierig hoe het werkt, want ik heb er nog nooit mee gewerkt. Ik zal eerst de 14B proberen. Hier eventjes opzij zetten. Ja, is bijna hetzelfde als de 9B van de Mars Lumograph. Dit is hier de 12B. De 10B is iets harder. Ik voel dat het iets harder zit. Ja. Dit is hier dan de 8B. Ja, je voelt wel dat dit iedere keer een ietsje harder tekent. De 14B is echt heel zacht. Dit is de 4B. Dit is de 2B. En dit is dan de laatste, de HB. En inderdaad, met de HB kan ik niet zo zwart gaan als met de 14B. Maar ik denk
dat de 14B en de 9B van Staedtler ongeveer hetzelfde resultaat geven. Zie je? Ik heb wel de indruk dat Staedtler nog iets zwarter tekent dan de 14B van het pitpotlood. Iets zwarter, echt waar. Ja, dit is iets warmer van kleur en dit zwart is iets kouder. Daar zit het, denk ik, het verschil in. Ik weet niet of jullie het zien op camera, maar ja. Dus de 14B kleurt even zwart, maar heeft een warmere toon dan de 9B, of dat, ik heb hier ja, geven een warmere toon af dan de pitpotloden van Faber-Castell. Dus het is een keuze. Wat gebruik je graag? Waarvoor gebruik je het? Het is een afweging. Dan kocht ik mij ook nog 3 potloden van Derwent Graphitint. Maar hier heb je echt een heleboel kleuren. Het is grafiet, maar met een kleurtje in. En je kunt ze gebruiken met water. Het is zoals de aquarelpotloden, denk ik, ja. Dus ik ga deze hier opbrengen. Dit is de Midnight Black. Ze hebben allemaal een naam. Dit is de Cool Grey. Dit is de Cool Grey. En dit is de Warm Grey. Dus ik pak hier het waterborsteltje. En inderdaad, je kan ze mooi uitwrijven. Dus je kunt ze gebruiken als een soort aquarelpotlood. Er bestaat dus echt heel veel. Er bestaat meer nog dan hetgeen ik hier heb. Ga gewoon eens struien in zo'n winkeltje en koop 1 of 2 potloden van een bepaald merk of wat je wil uitproberen. En op die manier bouw je dus je arsenaal aan materiaal op. Voilà, dat was het, mensen. Ik hoop dat je er iets aan had. En tot nog eens.